Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. We hadden eerder deze week al het bericht dat er schildpadden van sommige baaien op Curaçao in de problemen waren geraakt door het sargassum. Dit zeewier komt in zulke grote hoeveelheden, onder meer in de baai van Ascension en van Wakawa, dat er vooral kleine schildpadden daar niet meer uit kunnen komen of juist niet meer in het water kunnen komen. Nou, Sea Aquarium heeft een helpende hand geboden en ze hebben 20 kleine schildpadden opgevangen en wij zijn een kijkje gaan nemen. Stefan van Heiningen van Sea Aquarium Curaçao legt uit hoe de samenwerking met de Sea Turtle Conservation Curaçao heeft plaatsgevonden. Stefan van Heiningen, woordvoerder van Sea Aquarium Curaçao. Jullie hebben 20 nieuwe gasten gekregen. Het gaat natuurlijk om de schildpadden. We hebben het allemaal gemerkt. Hè? Vanaf afgelopen weekend was er heel veel sargassum. Vertel eens wat jullie rol is geweest tot nu toe. Ja, klopt. We hebben inderdaad momenteel 20 zeeschildpadden gehuisvest hier in het park. Wat er eigenlijk gebeurt is, wij zijn benaderd door Sea Turtle Conservation Curaçao. Die signaleerde dat er vooral dus aan de noordkust bij Ascension en Wakawa heel veel ophoping was van sargassum weed. Dus eigenlijk kan je er bijna de dag op, zeg maar vergeleken met vorig jaar, op exact dezelfde dag gebeurde hetzelfde. En wat er dan gebeurt is dat zeker de jonge schildpadden die in de baai opgroeien, verstikt kunnen raken door zo'n enorme dikke mat van sargassum. Dus die kwamen naar ons toe van de schildpadden hebben noodhuisvesting nodig. Dus hebben wij gelijk met hun samengewerkt om ervoor te zorgen dat we hier 2 pools beschikbaar stelden om ze hier onder te brengen. Is het een opmerkelijk verzoek? Ik bedoel, komt het vaker voor zo'n noodhuisvesting? Het komt wel vaker voor eigenlijk. We hebben dit vaker gedaan samen met Sea Turtle Conservation Curaçao en dat is ook eigenlijk wat we graag willen kunnen bieden bij Sea Aquarium. Kijk, het is natuurlijk een park en er komen heel veel bezoekers, maar we hebben hier een enorme infrastructuur en een enorme kennis om ook in dit soort situaties in te springen voor het lokale zeeleven. Ja, en het is heel snel gegaan, hè? Jullie waren snel klaar daarvoor. Hoe gaat het met de schildpadden? Kun je daar iets over zeggen? Ja, gaat goed. Er zijn een aantal die gewond waren of het iets zwaarder hebben. En we hebben ook veel te danken aan dierenarts Odette Doest. Die vangt ze in eerste instantie op, die checkt ze en die monitort hun gezondheid. Inmiddels zijn ook degenen die wat kleine verwondingen hadden, zijn ook hier terechtgekomen. Dus het gaat naar omstandigheden goed met ze. Het is nu vooral revalideren en even wennen aan hun nieuwe omgeving. Ja, want het zijn natuurlijk dieren die altijd in het wild hebben geleefd, of altijd gewoon in de natuur hebben geleefd, om het zo te zeggen. Die zijn nu hier. Ze zijn samen met de kreeften en ik zie ze ook met andere indrukwekkende vissen allemaal bij elkaar. Dat gaat goed? Ja, dat gaat goed. Die leven goed met elkaar samen, die laten elkaar met rust. En het is inderdaad even wennen voor ze. Het is de bedoeling dat ze weer teruggaan uiteindelijk naar de plek waar ze vandaan komen. Dus daarom ook in samenspraak met Sea Turtle Conservation Curaçao. We gaan ze niet elders uitzetten, want ze zijn kwetsbaar. En we willen ze dus op dezelfde plek weer terug kunnen brengen. Dus dat kan op het moment dat het sargassum de toestroom ophoudt en het natuurlijk helemaal is opgeruimd. Dus dat is nog wel even de vraag, hoe lang gaat dat duren, wie gaat het opruimen. Maar als dat zover is het de bedoeling dat deze allemaal weer teruggaan naar hun habitat. Als het niet snel wordt opgeruimd en het alleen maar toeneemt, komen dan ook de grotere schildpadden in gevaar? En hebben jullie daar ook ruimte voor? Ja, kijk, de kleinere schildpadden die we nu hebben, die komen als eerste in gevaar, want die leven iets ondieper. Daar hoopt het sargassum eerst op. Maar de kans bestaat dat het ook verder trekt de baaien in. Ook vergelijkbaar Sint Joris kan het ook gebeuren, maar dat lijkt nog goed te gaan op dit moment. En dan, als dat verder richting de Bokka trekt, dan komen ook de grotere schildpadden in gevaar. Die kunnen we nog huisvesten, maar we willen natuurlijk dat proberen te voorkomen. Ja, nou, dat is een duidelijke boodschap. Tot die tijd hele mooie opvang. Ook fijn dat het zo snel allemaal gaat is. En het is ook een leuk gezicht geworden. Ja, absoluut. De bezoekers hier die genieten er natuurlijk ook van om ze te zien. En ze worden goed verzorgd. De vrijwilligers van Sea Turtle Conservation komen hier ook om ze te verzorgen en om uitleg te geven. Dus het is eigenlijk een hele mooie win-win situatie. Maar we hopen ze vooral snel weer naar hun thuis te kunnen brengen.